Goedemorgen. Wij dachten, wat is even een skarrelsjen. Oh ja. Maar Omroep Friesland. Ja, juist. Oh, ja. Ik heb je net herkend in. Je bent undercover. Wij zijn undercover, Joert. Ja. Oh ja, leuk. Ja, wanneer sta je? Ja, ik ben hier mooi Zuiden, op Skarel 5, ja, op een boerderij. Al die hele lim. Ja, klopt, ja. Al 33 hier nou, denk ik, ja. Ja, ben je dan een skarrelster? Ja, dat ben wat verschillende benamingen. Ja, skadeler, wat vaak ik was zijn, dat is een beetje een grapje natuurlijk. Ja. En dan is al 33 hier? Ja, klopt. Ooit voor het West? Ja, nou, net heel bot. Voor studie heb ik wel 2 jaar in Lauwert wennen, maar nee, verder niet. Nee. Want heel het meest van 33 weken heb je bij Heitemem dus. Nee, dat klopt. Nee, dat ben niet zo vol. Nee. Maar goed, ik vind het wel leuk en nou ja, ik heb verder geen kunde, dus zij is het bleun. En nou ja, we rennen elkaar net in het paard, dus ik heb hier een werkplaatsje, dat kan ik mooi gebruiken, dat is ook wel handig. Dus ja, zij is het goed. En mij was binnen Sjem bij? Ja, wel. Nou, dit moet een houtknipmachine worden. Het wordt een heel groot vliegwiel. Nou, zo, dit is de tekening. Dan ga je een beetje betere voorstellen. Dit is de bouwtekening? Dit is de bouwtekening. En hier komt een gat in en daar kan je dan een stukje hout in drukken. En dan moet het spul draaien en dan knipt er het oude, zeg maar. Dat is eigen ontwerp? Ja, dat is eigen ontwerp, ja klopt. Ja. Terwijl de kracht van het vliegwiel, dat moet dan stadig draaien. Ik wil graag dat het langzaam draaien kan. En dan zit er zo'n soort energie in dat het houtje jou knipt. Nou, dit is de binnenkant van het vliegwiel en je moet een gat nog inkomen waar het stuk hout dan instutsen worden kan. Nou ja, de vorm van het gat, ik ga er al een beetje wat optekenen, maar daar moet ik nog even wat zien hoe de vorm eruit komt te zien. Wat het handigste is, wat het beste knippen wil. Ik denk dat het zou wel aardig wel dat het een beetje naar het hart van de aasta drukt. Dan moet het wel slagen, denk ik. Dus best wel een beetje een finer. Jawel. Ja, je moet altijd tijd vinden om dat even in de praktijk te brengen. Dat is wel zo dreig, maar goed. Dus hier ben ik al een aardig handje mooi paard, dus hier kan ik mooi maar terug. Ja. Dus dan komt de winter wel trooieren? Ik kom de winter wel terug, ja, putsjes genoeg, zeker. Ja.